We zijn hier op Geerwerkingschool de Waardijk in Boelens leren. En dat is een school met zo'n 80 leerlingen. En die scholen die willen het Fries eigenlijk net als los vak inzetten, maar integreren in thema's. Dus ze willen het Fries een plakje aan, tegelijk maar alle oren toestaan op scholen en ik maar het Engels. Inspirerend meertalig onderwijs biedt scholen verschillende routes aan om die scholen dit stribje naar een rijke taalomjouwing. Daarvoor hebben we verschillende activiteiten ontwikkeld die bij passen binnen verschillende routes. En binnen die activiteiten staan eigenlijk 3 perspectieven centraal. Het meertalig onderwijs staat centraal, het dialogisch perspectief staat centraal en het culturele perspectief staat centraal. Met accent op het Fries, lezen en broeken. We proberen met thuis Fries talen. Dus de memmentaal is het allerbelangrijkste. Dat is je identiteit. Dus die moet je goed ontwikkelen. En als je je memmentaal goed ontwikkelt, kun je daarnaast Nederlands, Engels of welke taal dan ook goed ontwikkelen. In de onderbouw doen we de dagen van de weekend 3 talen en we doen dat met tellen en orenwoorden. Maar het belangrijkste is de dagen van de weekend het tellen. Dat is de start, zeg maar. We hebben verschillende activiteiten, verschillende projecten waar scholen naar Meidwang kennen binnen inspirerend meertalig onderwijs. Het doel is wel dat het op een inspirerende manier is, maar ook leegdrompelig. En vaak heb ik in geerwerking met de scholen zelf, dus het is praktijkgericht onderzoek. Scholen kunnen meedoen met filosoferen. Ze kunnen toneel spelen, maar praten met toneel. Ze kunnen werken aan de cultuur van haar eigen dorp, maar proeft u meertaligers. En ze kunnen mij lezen en schrijven aan de gang, met lezen om te leren en met de meertalige taalruimte. Er zijn eigenlijk een heel soort projecten met bij mij een inspirerende manier, maar meertaligers en Fries kunnen gaan kennen. We hebben in klasse een draaiski, dus in de dagen van de weekend alle talen op. Daarbij maar bedenken welke taal doen we en dan zongen we het versje van de dagen van de weekend. En zo alle talen even. Vakantie bij camping in het grien. In privétrein met goudkleur. Mooi tegen warm. Blauw duidelijk wetter. Lauw wetter. Nieuwsgierig. Leuk. Receptie. Biatje in de band. Geweldig. Ja, voor de scholen strip je ernaar om kaarten te maken die makkelijk in gebruik binnen. Dus er hoeft net een hele handleiding te lezen. Ze pakken een kaart en ze gaan ermee aan de slag met de band. Dus het is een makkelijke manier om met Fries aan de slag te gaan. Taal is zelfs meer een taal alleen. En of hij nou Arabisch praat, of Nederlands, of Fries, of Beelds, het maakt het net uit. Het is een pad van waar je bent. Als je dat zegt van, ach, lid die taal, lid die maaieren en in squalen praten we Nederlands, dan zegt eigenlijk ik in dat ben van, nou, de meesten net helemaal wezen. Dus wij vinden het heel belangrijk om aandacht te gaan op de identiteit van die band. En we zorgen die taal ik als het basis van het leren van orentalen. Dus in die zin is het heel wichtig dat leerkrachten dat die alle talen van een groep welkom zijn.